10, 15, 20 of wel 30 kilometer rennen. Dat kan bij de kuiertocht in Serhuzum. Zo'n 800 mensen hebben de moedsen en kuiers gewoon aanlutsen en gaan de uitdaging aan. Ik vind het prachtig mooi. En zeker deze omgeving hier is toch wel heel mooi. Maar je kijkt er even als je zo'n 10 kilometer in je rug de dik gaat. Dat is wat minder leuk vanzelf. Maar ja, goed, dan mag ik trainen. Het heet Slag om de Tour. Dus formeel gaan we een slag om de Tour heen. En de route varieert elke keer in de noorderroute. We bezieken natuurlijk ook wel een beetje variatie in te brengen. En dit hier gaan we richting Marem, wat door natuurgebieden. Dus de Grenzenpijn, Trimunt, die hoek. En dan met die verschillende tochten, op die verschillende routes, maar op alle posten uitkomen. De eerste post is een paar kilometer verderop. Daar kunnen de deelnemers even bekomen en warm worden, maar vooral ook naar je mensenmoedje. En je hele grote contacten met mensen. Waar je oors nooit contact mee had. Dus op zich best nooit alleenig. En dat vind ik het mooiste erom, weet je wel. Daar geniet ik echt van. Gewoon lekker genieten. Mooie omgeving, mooi kijken, lekker praten onderweg. En af en toe een keer allerlei mensen weer ontmoeten. En je maakt nieuwe vrienden. En dat vind ik zo mooi met wandelen. 30 kilometer zo'n 6 uur lang toffelen in de kjeld. Daar jouwen de bikkels net een soort om. Die hadden botsing aan. En dat had ik niks met water te maken. Dat ben gewoon altijd, als het het balstien, dan ben ze er nog. Ik heb als het goed is dit jaar nou 2000 kilometer gewandeld. Dus ook, daar druk ik er net mooi overheen. Dus dat komt allemaal net mooi allemaal uit zo. Weer te wachten. Ik ga weer verder. Doei hè!